Het wiehoed mooi waar op de Lemmer. Welkom bij het Scootje Journaal. Het scootje van Jennewaard stiet centraal bij ons van de Joen. En dus zit skipper Gerhard Pietersma bij ons aan tafel. Bij Klaas Jansma en mij. Maar we binnen op de Lemmer en het is de day after. Dus matten we het oer us gouden epke. Zijn manager Johan Boesjes wie juist er bij de finale in Londen. Hij vertelt dadelijk hoe dat weer en hoe het nou verder komt met epke. De muziek komt van Anneke Dauma en het wedstrijdverslag zelfs van Elke Lok. Van die zielerij hier op de IJsselmar. Maar Elke, gaat het eigenlijk nog wel ergens om? Ja, het gaat zeker nog wel ergens om, want iedereen wil zijn plakje hebben. En dus waren het eigenlijk die dat er een keer protesten kwamen. Want wat doen ze Sint-Wurgen bij de SKS, dat we hier juster zat, dat we hier strafrondjes draaien op een IFKS-manier. En deze juryleden, die je al hier in beeld zorgen, die hebben helemaal niks te doen. Ze hoeven nooit aan de bak te komen en ze hoeven alleen maar te zien naar een wedstrijd. Nou, je hoort een wedstrijd op de Lemster baai met een westelijke wind. Dus dat betekent 2 keer op en del die baai heen en weer. En dan zit er een prachtige cruisedraak in en dan moet je een beetje alleen maar aan de kant wijzen, dat weet je wel. En dus zagen ze alweer hun positie. Je zit er wat zijn, je zit snitslang waar. Zuidwesthoeken die zitten alweer wat bovenin. En die beziek je zo gauw mogelijk naar de midden te komen en dan naar de boetekant te komen. Of de valance of op een of andere manier naar de andere kant. En dan richting het strand. En daar feest de shot goed uit, want hij wil en echt goed staat. Nou, je bent de man die onderin ziet. Een hele mannen zie je het. Jennewaard zie je het. Drachten zie je het. Er zit nog wat meer. En die bezochten derwij dan te komen te draaien bij het Zool, tot Zool heen, bij de Diek en dan voor te komen. En Bolzert zie je het eigenlijk een beetje ongelukkig. Koer net achter Drachten grauw omhoog komen. Nou, maar ze maar een keer ree en dan komen ze ergens in de buurt van de situatie waar ze net wezen willen. Nee, het ziet de Bolzerters goed net mee. Hoe komt het dan bij de eerste tonnen? Ja, daar komt Snits al aan en Snits is dan al de eerste en die veegt alles weer aan de kant en wij denken al dat er zien 4e oerwinning Heljesel achter in je valjes en dan wordt het haast een unieke prestatie. Wie er wel drok bij die tonnen trouwens. Daar wonen ze al een jaar om. Wat vreemd. Wat maak je bij die tonnen? Nou, Jouwer komt als tweede terug. En dan beziek het Jennewaard erbij te komen. Komt de hele mannen er nog tussen terug. En we met Jereveen heen die met wachtje. Drachten met wachtje. Waardseind met wachtje. Zuidwesthoek met wachtje. En die wachtje, ik wil heel geduldig. En dat hier goed komen kan. Want dan komt er Ljouwert aan. En Ljouwert hier al lang draaien kan. Je kent die gebied tussen de tonnen en hun sjen. Heel lang draaien. Maar hij draait niet. En dat betekent dat er al die oren aan de kant scoden. Die moesten weg voort. En Drachten moest hard boeten de boeikjes. En de onvermijdelijke onvaring die komt bij de Zuidwesthoeken. En toen wie het ineens een zee van vlaggen. En toen zei men net meer strafrondjes. Toen jij alleen maar garage oeren weer op de schippen. Zo van, je moet aan de kant gaan en op die manier kunnen we absoluut net scootjes zielen. Nou, dat maakt de jury dan verder Joen Maruut. Nou, dan zullen we met Hulleveld staat dat voortgaat. En dan hebben we weer een hele gewone situatie. Dat is een man voorop leidt, Douwe Visser. En de rest komt er achterom. Maar de rest, dat is wel spannend. Ja? Eerst Jouweren en Jennewaard zitten mooi dicht bij elkaar. En verderop de Lemmer. Hé, wat had die daar hingen? Wat vreemd. Een botje, Lepke. Wat is Epke? Nou ja, dan zullen onder invloed bezagen ze naar voren te komen en dan net meer om te denken wat dat succes wie net voor hun weilen. Jouweren nog altijd voor op Jennewaard achter Snitson bij de onderste tonnen. En daar wie het een gegrium van je welste bij die tonnen. Ja, deze man kwam eruit. Maar dit soort situaties kom je niks in. En dit weer het definitieve einde van Bolzert in deze wedstrijd. Nou, we hebben nog wel uitzield. Ja, dus ben ik nog wel naar voren kwam. Maar het wie overal hotspots in en er kwamen nog meer reden vlaggen. Dan zat je Gerald Sjoggen. Kan wat zijn maar nog crackboven krijgen. Kennen we nog crackboven krijgen. Ja, Bolzert kan net meer verder omhoog komen. En dat betekent dat die dan verder terug kennen.
Ik zie weer een keer Jouren Jennewoud. Ze bleun heel dicht bij elkaar zitten. Nu wie er ik nog wat meer wien. Er zou letterlijk wat minder wien komen en dan veroordeelt het alweer. Maar Jouren die gaat je mooi terug. De snits hebben dus even uit beeld litten, want dat wordt zo vervelend. Dan komen de oormannen dan achterom. En de hele mannen die bloed keurig op het vierde plakje zitten. Die geen enkel probleem van die man. Die kon uitrennen op de rest van het veld. Maar die kwamen ik net dichterbij. Grauw wie je net de man. Bolzert wie je net de man. Nou, Heerenveen en Grauw beide net. Ze komen hier al om de tonnen. Ze komen hier er nog achterom. Zo van we moeten in de richting werden. Maar ik Bolzert net. Die komen net verder naar voren. En dat betekent dat voorin Douwe Visser aardig rustig ziek helikoer. Want hij weet dat bij de laatste wedstrijd als er minder wien is dan kan het wel Hundel oors wezen. En hij wil graag van tevoren al de kampioen wezen. En het weer dan wel een mooie wedstrijd. Ja, als je hier joggen naar die man die zo mooi mijlkoor naar de dikte in en dan draaien. Johannes Meter van Lemmer gaat er al een beetje naar beneden. Want oors komt het erboven en dan moet het eronder draaien. En dan vindt er helemaal niks om. En Ljouwert komt in één keer naar voren. Stoot in één keer naar het vierde, zesde plak daar. Geweldige prestatie wie dat. Want zat tweede die wien wel vanzelf. En die orenskippen hier alsmaar wel les bij die tonnen. Want je mat er eigenlijk net over stuurboord komen. Zie hier komt Lemmer in de problemen en wat zijn kan er niks aan. Want die komen er een beziekje al een beetje voor te draaien. Maar de Zuidwest ook er helemaal omheen. Wil zeggen ik naar het jocht op de Lemmer hier. En dan wordt er weer praat en dan wordt er weer scholden. En hier komt Heerenveen voor de zoveelste keer in de problemen via Drachten. Maar de problemen die rapen ze eigenlijk zelfs op. Want ze komen hult niet over stuurboord op die tonnen. Dat hij net. Hij komt alleen maar over bakboord, maar hij leidt ik zag hier voor. Hij zoekt nergens les van haar. Helemaal nergens les. Prachtig beeld van Snits. En die oren die zitten saddeun bij elkaar. Sabloed het alweer de hele wedstrijd dicht bij elkaar zitten. En nu is op een nij Heerenveen weer het slachtoffer van wat ze bij die tonnen komen. Wat Lemmer en wat zijn even heuger komen. En Pieter Brouwer skraabje mat om bij die tonnen te komen. En wat had er in het hier omkloot verzeld. Hey. Jouren komt dichter bij Snits. Is Utrecht op Jennewoud. En die komt dichter en dichterbij. Merkwaardig is dat. Zou er nou wat in zitten? En ja, dan draait Snits ineens op Jouren in het kruisrek. En dan leidt Jouwer voorop. Nou, dat is een unieke situatie. Die hebben we in 2012 dan net beleven dat dat gebeurde kan. En Schomar, de kamer uit de loft, die zei dat hier leidt de Jouwer vooraan. En dan komt Snits achterom. En zo dat ik bleef in deze wedstrijd. Van die ene slag van Jouren die we helemaal genoeg om voor te komen. En om zelfs bij Snits nog weiter in. Want die koer dat net meer om. Dit is het beeld wat we de rest van de wedstrijd hier in Jouwer. En twee is dan Snits. En de rest van het spul maar reerde vlagjes achter elkaar onzielen. En dan maar beziekje ergens tussen te komen. En dan weer een nieuwe protestsituatie te creëren. Het weer een beetje. Nou ja, Simone vertelt je maas wel goed de uitslag is. Misschien ik wel van de protesten. Het is een man die intussen dien had. Maar hij zegt alleen nog naar Dirk-Jan Draaienga. Dat is de enige in deze 14 dagen die de kampioen voorbij komt. Ik doe het al even, ja. Ja, we zijn geweldig aan de gang. En ik dacht dat er voor mij verdedigers zo. Maar misschien dacht dat het bij het buiken beter weer. Maar ja, hij kreeg hem in en Jim ging direct rijden en hoe de andere kant en toen kreeg hij hem goed. Hè? Ja, we zitten wat achter hem en daar hebben we een beetje les van. Zijn nou ja, we hier een gotje achter dus draaien we voor, probeer dit maar. En hij zielde ik terug. Nou ja, dan moeten we misschien weer uitkomen straks. Lekker gevoel, hè? Ja, heerlijk. Ja. Zie je er wat in? Kennen de verlangens, kennen de net verlangens? Ja, nou, het liep dat er wat verlangs tippeltjes zo, maar we kregen op een gegeven moment Safol beter en hij dus minder. Nou, toen ging hem te pakken. In eigen plak winnen, hè? Ja, super. Een heerlijk gevoel, zei Dirk-Jan Rijnga. Hoe is dat met jij, Gerhard, naar de zielerij van Joert? Lekker zield? Ja, heerlijk. Mooi waar. Schitterend. Perfect stroomwaar. Perfect stroomwaar. Maar lekker zield. Ja, heerlijk zield. Mooi. Praten we dadelijk zo verder. Ja, door. Ik doe eerst de uitslag van Joert. De Jouwer wint dus. Voor Snits, dan krijgen we de hele mannen Jennewoud, Grauw, de Lemmer, Drachten, Ljouwert, het Heerenveen, wat zijn. Bolzert op het 11e plak. Langwaar op het 12e plak. De Zuidwesthoeken we 13e en 14e Huzum. Maar er zijn nog allerlei protesten. Die zijn nog net uit. Dan krijgen we het algemeen klassement. Dat doen we maar even de boppenste helte alleen nog. Omdat de rest allerlei toch nog verhoort. Snits, boppen on, wordt kampioen. Toch, zeggen we dan. Bolzert tweede, Grauw tredde, Jennewoud vierde. De hele mannen, Berend Mink staat op het 5e plak. De Jouwer op het 6e plak en op het zonde plak de Lemmer. Dus, lekker zield. Ja. Wat voor wedstrijd wie het voor je, Joert? Ja, de start weer net helemaal super. We zitten wat onderin en we konden gelukkig achter Philips langs draaien. Er kwam een beetje heger uit.
En kregen de wind prachtig bij de dik. En toen zo'n we eerst voor alles langs. Maar ja, op een gegeven moment komt die oude en dan kon de krijgen voor langs. Dus ik kwam het als strijden boven. Ja, en waar leidt dat dan om? Ja, het skip rent gewoon het hele jaar ook goed. Dus ja, wat het komt weet ik niet. Nee, geen idee. Een hoop zielen, denk ik. Een hoop zielen, ja. Oké. Johan Boesjes, dus is de naast Gerhard, juist er nog in die geweldige arena in Londen. Klopt. Joet biertaapje op een lemmer. Ja, Nou, mooi hè? hoe groot kan het verschil in het leven wezen? Ja, soms winst er nog grutter. Ja. Nee, maar het is weer voortreffelijk natuurlijk. Die is weer prachtig. Het is een schitterende accommodatie daar. Heel modern. Met protte locht en geluid. Het is weer een prachtig fenomeen. Nou, alles is paars in Londen momenteel. Er binnen weet ik volle hoeveel vrijwilligers die alles begeleiden. Zodra het uit het vliegtuig komt, dan staan ze daar en dan wrijven ze jou er weer heen moeten. En dat is schitterend georganiseerd. En hoe is het dan om weer waarom te komen op de lemmer? Nou, dat we om kwartier over 12 vannacht. En de strut hong vol met vlaggen. Dus dat weer schitterend. Ja, het is hier feest, hè? Ja. Ja, het is feest. Ja, daar heb ik er net zo vol van mij gekregen wat er Auron Joen waard is. Maar nee, dat weer schitterend. Ja. En ik hier ondertussen hier ik vanzelfs alle keer sms'jes kregen. En ik de foto van het Lemster appjescoetje hier ik als Joen. Ja. En dat we al keer al via de sms en de e-mail weer dat terug. En je hoort toch nog wat van Sion? Ja, een beetje. Ja, ik ben hier inderdaad ook verrast op een gegeven moment dat ik jou hier om de ton kwam. Dus, Maar hoeveel aanbiedingen en vragen en alles. Hoeveel handel heeft nou jullie Kom we dingen aan vooral? te praten, Klaas. Zal we het eerst even Ik nog... wou je een getal, ja. Hoeveel heeft nou jullie omzet? Nou, omzet weet ik niet, maar ik heb ongeveer 80 sms'jes gekregen. Joh. Ja, maar hoeveel heeft de omzet voor Epke? €1.000, is het wel? Ja. Maar laten we het eerst nog even over de wedstrijd hier hebben. Toch? Ja. Wat voor wedstrijd wie het, Klaas? Nou, heel onbestemd. Die wien schreef ik, maar we hebben een geweldige commissie en die verhelt aan de ton. En dan moet die man haar best doen. En dat wie die finish, uiteindelijk weer er wie maar één ding mooi in die wedstrijd. En dat wie die finish van Janne Woord en de hele mannen. Want Janne Woord lijkt voor. Ja. Naar de laatste slag. Ik zeg dacht, je hem geen. één slag Ja. en hup en Ja. kleer. Wat doen ze? Nee, Ze gaan jij dat rode wien. Beetje? Dat weet ik niet. Domme, Ik denk zei dat de ze een zo. vernedering wonen weer. Ik weet Nee. Zeg Er kwam mooi skippen voor de winnaar en zeiden van nou, we moeten je nou een gatje vinden. Want ooit dan bij wagen opsluiten, dan kunnen we nergens in. Nou, op een gegeven moment zijn we een gatje, huppakee, we konden krijgen proberen langs. Nou, ik denk, dit is kassa. Mooi stuurboot er van langs, dan pakt een bakboot weer aan. Nou, prachtig. Gewoon uit het boekje. Ja. Nou, zal je dat dan? Ja. Nee, maar je leert toch te verdedigen, duim. Gewoon Ja. andere jaren, je sluit hem op. Nee, want de wien die Rome. En hij komt steeds heen te lezen. Nou ja, op een gegeven moment wil het opsluiten. Dus de eerste kwam weer de verlangs, pof. Nou, dat lukte. En dan bakboot op het onderste tonsjouw. Stuurboord. Ja, nee, bakboot. Ja, Wij laatste heel slag bakboord. moesten we bakboord. Ja. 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 Zet ik een stuurboot verlangen, dan komt het bakboot weer aan. Ja. Nou, Ja. ABC. Maar Het dat werd- idee. het werd- Dat Dit idee. Ja. Nee, Toen van- waren En we uiteindelijk weet E. Maar Zes. dat weet je op de plaat. Ja. De dat baal is staan wel- ik, verschrikkelijk. Ja, natuurlijk behalve. Nee, En dat is het nou, met Lucifer Daskes, ik zei een paar keer, dat stinkt nou, hiet ik Ah, alles met mij weer bekort. het is gewoon dommigheid van Michel, want hier op Tien Liemers net hebben we dat hier verhaal ik een keer aan, lijkt me ik eerst. Nou, en hetzelfde finish, ik heb er wat in. Nou, Ja. ik denk dat ook al meer net weer. Nou ja, en af- toch Een wel. af- ezel, weer. een ezel stoot Nee. zich geen... Nee, maar ik ben geen ezel, want Nee. dan zit ik het net in. En wat het mooie is, Simone, is dat we zorgen dat op macht snits best te verslaan is. Ja, uiteindelijk Maar wel. dus dat er wint, dat is zeker een stukje kwaliteit. En dat is dan ook mooi dat het het beweest wordt, want op macht Ja. en wissel in de wind, want dat wie wel wat zat, wie wel een beetje geluk, wint aan jouwer, Ja. de jouwer. Maar Dirk-Jan die het nou ook goed. Nou, ik En, denk ook, dat skip rent ik gewoon goed. Ja. Ja, dat, Nou, en alles zit om elkaar vers. Nou ja, dat is dan wel weer een pluspunt voor het hele SK-schild, vind ik. Absoluut. Maar Jim, wat wie die doel? Dit, Nou, bij dit de eerste hier? draaien. Kampioen worden, toch? Ja, dat Toen ook moest altijd. kampioen worden. Ja, Ja, het slaagt het net. nee. En waar leidt het Zit er- aan? Nou ja, meer ervaring. Met het ervaring. Ah, flauwekul. Ja, je moet er gewoon, ik wil volgend jaar nog weer meer van doen. Nou, elke keer een stapje meer. Ja. En van die 2 keer trainen, volgend jaar met 3 keer. En je hebt een naar je vak, toch? Ja, dat heb ik nog. Ja, en Ik heb van Twente weer in, meidje. wat dan?
Nou, werd perfectioneerd. Ja. Even door waar. en komt hij nou ik uit dat boekje van 1888? Nee, dat wil in het schip. Oh, dat wil in Zo, geschreven. dat ging ze toen dat doet dan net. 1838. Ja, dat snap je net, hè? Nee, dat snap ik net. zo- Maar hij zo- dat zelf, dat fokje hem zelf Nou, verzonnen. op een gegeven moment praten met wie. Ben technische draadzielen van Twente en Pekerzielen. Nou, tussen de ijskasten in. Nou, en dan hij het erover. Van, nou, wat moeten we nou? En, nou, we moeten wat oors. Nou, kleren. Nou, hij zei, ik heb er wel ideeën over. Nou, ik zei, ik wel. Nou, dan ga je bij elkaar zitten. En dan begint het, nou, dan doen we dat, kleer. Ja. Dus wij in oktober aan de gang. Maar het hele spul. Rotjes uit overvlier en nou, mooi bijstroken. Nou, en dan hebben we een vakje maken. Ja. En bevalt hij? Ja, het want gaat hartstikke best. Alleen, het bent net te stil worden, want dat doe ik met de sfeer. Dus dan geven we... Nou, dan lukt het net. We praten dadelijk even verder. Maar jij hebt een jubilaris aan boord, hè? Ja, dat klopt. Ja. En daar winnen we vanmorgen even. Precies, hij stelt hem zelf wel even voor. En wat kan die man jongen? Ja, natuurlijk. Ik ben Sietse Westerik uit Jennewoord en ik ben nu 4 maanden hier op het scootje als scoorderman. Hij is jubilaris, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is hij. Ik viel me net oren dagen, dus als je had vanmorgen een wat, dan hebben we een meisje al wat koffie dronken, ze hier wat gebak al hier meenam, dus ja, ik dacht al dat er wat aan de hand, dus ik hier een beetje vermoeden. Wij vinden het alles zo prettig, ja, ja, en daarom zingen wij blij. Waar bist begonnen? Bij Ulbe Zwagen van Jen als voorhouder voorop. Dus daar ga ik een zien. Tolwier zitten en dit wordt mijn tredje hier achterop. Dit is mooier. Nou ja, je krijgt wat meer mee wat er gebeurt. Hè? Van adviseur en skipper, dus je had er heel veel zicht op. Ik jongens altijd het zicht alleen nog op het helm houdt, maar ja, nog zo op de andere kant uit. Leven lang, hoera, hoera, hij leven lang, hoera, hoera, hij zielde lang, hoera, hoera. Wat is nou de grootste veroordeling tussen doe en no? Nou, de seizoen vind ik dat die langer worden binnen. Het begint al betiert en we binnen door alles wat we een ander hard zelf doen kennen, dat doen we zelf ook met de hele club. Dus we bezieken zo vol mogelijk zelf te doen. En ja, uiteindelijk ben je gast een heel jaar wat met wandelen. 24 jaar. Hoeveel jaar komt er nog bij? Nou, dat doe ik naar de zeven. Dat doe ik geen uitspraak over. Het kan morgen wel weer oor worden. Je weet net wat er gebeurt. Hè? Zij is het. En eerst de dag van Joert maar weer, hè? Ja, daar ben we wel weer aan tafel. Hè? 24 jaar. Zit hij nou het langst aan boord? Nee, Bo Westerik. Die zit van mij 34 hier. 24 jaar. Ja. Bleven mensen zo lang? Ja, zo wij ben gezellig een beetje, dus dan bloos ik wat Ja, langer. dan bleven ze wat lang. Maar is dat over het algemeen zo dat mensen lang op een scootje zitten? Ja, ik zit vanaf mijn 11e. Nou, ja, je weet het net beter. Nee. Ik ben al, het schipje wat we hebben, dat is al 50 jaar bij het scootjesiel. En zolang dat ik er ben ik al maar het schipje bij het scootjesiel langs. Ja, wat mooi is dat eigenlijk, Ja, hè? eigenlijk ben wij maar een sentimenteel speeltje. Want, Ja. nou, in het juist trek mij al ik het hoor, leid die tar dan heeft. Nou, dat schipje dat is ik al jaren bij het scootjesiel. Ja, hij zei, waar ben wij als ik zoiets net? Hij zei, gaat altijd dat al Dat rotzooi. sentimentele gedoog. Ja. nou, dan hebben we het er eens even over. Nou, het ben best wel leuke dingen. Ja, absoluut. Ja. Absoluut, ja. Sietse zei ik, de seizoen wordt heel iets langer. Dat is het verschil met vroeger. Dat bij, Is dat bezwierlijk? Nee, dat is leuk. Oké. Zo, het mooiste is het scootje in de eerste naar de Caribbean brengen kennen. En dan daar maar de hele ploeg wat troshielen. Ja. Stel Ja, je- dan is het seizoen leuk. Zo, ik vreeg En mij wat drugs we hebben. Nee, maar ik vreeg je Dan boekje. kun je een goede vak. Nee, De kasten. En daar als manager. nee, dat was. Ja, hij weet hoe het Olympisch spelen werkt. Ja. Nou, en dat hebben we nog hand. Dus we kennen al het scootje wel Olympisch meisje. Ja. Ja. Dus dan kunnen wij mooi terug met Zielen in december. Ja. En in de winter. En dat brengt mij bij de Olympische Spelen. Maar vertel, hoe weer dat nou juist om daar in die zeel te staan? Tijdens die finale van Epke. Geweldig, zenuwachtig. Eén emotie. Het wie super. Maar het wie natuurlijk hartstikke spannend. Oh, verschrikkelijk toch? Als dat zegest, Epke moest als zesde. Op een gegeven moment zag ik zag geen Epke. Ik denk, wat gebeurt er nou? Ja, heb je de zeel uitgegaan? Ja. En toen hij de
tweede turnen toch, toen kwam Epke weer. En toen zag ik Daniel rond mijn poetsje. Ik denk, wat is dit? Er zit ijs in Wistel. Maar het werkelijk net zo, dat weer magnesium, het wondermiddel. Ja, zijn eigen magnesium, hè? Ja. En wat natuurlijk hartstikke mooi weer is, dat er... Maar moest Epke te pisje? Nee, hij had een wat losmaatje. Hij wat deed oefeningen. Ja, hij had er even diend in de zaal naast. Dat roos nooit. Nee. En, maar hij weer, hij wil eruit, een beetje zenuw. Ja, hij had er helemaal niks van murken. Hij had alleen nog maar gefocust op zijn eigen oefening. Puur zelf. En op een gegeven moment toen, wat mooi weer is dat er is niet een verhaal vol. Dus dat is een mooie eerlijke strijd, zeg maar. Dit is echt... Maar ik wil weten hoe wie het voor die. Op het moment dat hij die 3 vluchtelementen nacht hem kon, hoe giet dat dan in die cel? Toen hier ik zoiets. Nou, dat hele stadion, dat giet mij. Iedereen, die slingert haast mij. Yes! Yes! Maar op je eerste scootje, ik, hè? Maar de wist dat die treien dat die er komen moeten. En dan de eerste giet gooi en de tweede. En ja, je zocht ik een beetje dat het toch wat zwierig hier dan eigenlijk moet. En dan yes! Nou, en dan eigenlijk wist dan dat het er is. Want dat wie het meest belangrijke, dat er die treien goeie achter elkaar dienen. En dat dienen. En, maar mooi vond ik ook erop. Nou ja, dat wie eigenlijk voor u weer dat een bevestiging voor heider. Dat we hier zien winst. Ja, want dat juist. Hè, Fabian, ik heb het net gelezen in de krant, die zei kreeg van ik kan hier dat net dienen, dan hier heb ik nog wonen, maar wel mij minder puntverschil. En dan ben je manager van zo'n jongen. Ja. Dit wordt het werkje. Dus alle keer sms'jes. En wat het eerste bijvoorbeeld behalve felicitaties? Ja, hartstikke leuke felicitaties. Leuk. Maar we willen weten wat er op hem aankomt nou. Ik een sponsor of wat? Ja, de sponsoren. Hè, Epke heeft 4 sponsoren. En die wensen je natuurlijk al een keer, of die feliciteren je al een keer. Maar de contracten wat de Iepenbrutsen worden. Daar ben ik nee. Er binnen een paar mensen die ken ik al een paar hier. En die kwamen nou weer. De eerste weer na zo'n minuten. En Johan, gefeliciteerd. Ja. Maar je weet wat ik voor je kan doen. En dat is dat wat ik keer. Ja, elke keer is hij Wat auto zit er bijvoorbeeld nou? Nee. Epke heeft een mooi Duits merkje. Een mooie middenklasse. Hij hem pensioen live, Gerard? Wij winnen natuurlijk een varen, maar we hebben wel een stuk wat jongens hebben we onderin zitten. Ik hier eruit, jongen. Nou, het is natuurlijk geweldig. Dat zat jongen, dat haal je door. Ja, dat kost me wel, hè? Ja, wij zijn alleen in de crisis, maar de crisis daar weer met scootje gekomen. Bij Rijn van den Berg en dahinter een Christio. Hebben we een paar ringen ophangen. Dan had er in de ring daar boven het scootje hangen. Dus misschien hebben we het scootje wel magische krachten. Ja, dat zal het best hebben. Dat heeft het scootje best. Wat wel heel bijzonder is hier op Lemmer, dus Johan is net de typische sportmanager die zijn jongen beziekt leeg te klauwen. En dat hij er zelf beter van wordt. En je zet mensen achter hem. Die hebben van het begin doet er dan weinig koeien. En heren, helemaal altijd steunt. Hè? Er zit er nog geen heer aan. Hè? Ik wel nieuwsgierig naar Ben Klaas, Johan, want hoe zoals dat waan? Want de commercie begint er nog gigantisch. Er gaat een oren vraat hier nou. Hoe wil je hem dat hanteren? Nou, wij doen dat toch redelijk bescheiden, zoals ik zeggen. Primair is voor Epke van belang zijn studie. Dus daar gaat hij zich op richten. En dan... Epke en ik we zal begin september even met elkaar in peteren, even afstemmen hoeveel het tijd Epke heeft. Want daar leidt het aan. Hè? Als het een sponsorcontract is, dan stiert er altijd wat zin over. Dan heeft altijd die delen, dat is wat anders. En dat is aardig. Dat wordt nou uitzieken. Ja, en aan de andere kant wist het, Epke heeft een goede smoel. Het is de ideale schoonzoon. Hij heeft nou toevallig nog Olympisch goud. Ja, dus dat heeft marktwaarde. Hij had alles moois even dan. En zo'n Randstad kan wel even wat naar Pulsbroeken. En dat is juist. Ja. Wij kunnen ik wel weer even naar in Pulsbroeken. En misschien Anneke. Anneke Dauma. 5 zilveren medailles omhoog. Anneke, doe zoals op tournee. Maar Johan? Ja. Wij beginnen midden oktober beginnen wij maar een nieuw programma. En dat heet dan Anneke Song the Blues. Geweldig. En daar jaren we nou noemen van Black and White is het, hè? Black and Blue. Oh, Black and Blue. What's in a color? Okay. Anneke Dauma.
empty bed, springs hot like lead, pains in my head, feel like hot net. What did I do to be so black and blue? No George for me, no company, even the mouse run from my house. What did I do to be so black and blue? I'm white inside, but these don't have my case, 'cause I can't hide what isn't in my face. I'm so forlorn, my heart is torn, my heart is torn. Why was I born? What did I do to be so black and blue? White inside, but isn't has my case, 'cause I can't hide what is it in my face. I'm so forlorn, my heart is torn, my heart is torn. Why was I born? What did I do to be so black and blue? Ja, we zijn haast aan de eind. Nog even 2 korte vragen. Je hem steen over vierde. Zit de tredde plakken nog in? Ja, dat waar ik wel. 2 ik nog? Ja. Oké, daar ga je hem voor. Tuurlijk. Ja. En hoeveel huldigingen krijgen en waar? Lemmer, Jereveen, Grace? Nee, 12. Oh, ik krijg niet in van de regie. Ik denk, ik mag het wapenjocht voorlezen. We kunnen nog even terug. Nou, het is echt nog ongelooflijk leuk. Dat Gerhard dat nog net wat hij bepaald heeft. Nee, ja, hij wil zo graag de regie in handen nemen hier. Maar oké, 12 plak zit er nog in. Als je Klaas wil laatst ophouden, ja, misschien wil ik wel meer presteren, maar dan kan ik wel uitzetten. Dan kan ik Klaas een baardje nemen. Wat ik me afvraag, Gerhard, hij is zo'n magische vak maken. En krijgt ook nou ik aanbiedingen van... Ja, ik heb hem net alleen maken, hè? Nee, door Ja, en maar weer je hem bekort. maken. Ja, wij hem maken. En we hebben te gerben toch? Stel je nou voor dat hij van het Heerenveen zei, wat bij ons bij je Ja, dat kan wel. Wij maken zijn. En moet daar dan ik procenten van hebben. Nee, dat was hij. Vriendschappen. Ze waren een beetje een onderdeel, maar dat maakt niet uit. Dus zullen ze het je nou na deze uitzending ik net meer vreetje. Nee, dan ben we daar ook nog over. Nee. Maar goed, dat was de plak, dat zit erin en daar gaan we voor? Ja, alles is mogelijk. Morgen wordt stil, vreed wordt stil. Nou ja, je kan geluk en je kan pech hebben. Nou, wij hebben een heel soort pech van de week. De eerste week hebben we wat geluk gehad, dus we hopen dat het nou weer omdraait. Dat wij nou weer een beetje geluk geluk komt, ja. Kan hij nog een verklaring voor de totale suprematie van... Sorry voor het woord. Van Douwe? Vast net, ja. Nou, ik heb er 18 jaar bij Douwe Zielt. En Douwe die zit volgens mij volgend hier 40 jaar op scootje. Op snit. En ja, hij is gewoon hier maar dat schip. Ja. Nou, en wij zijn 6 jaar bezig met dit schip. Nou, in het begin weet ik net echt. Maar zijn bemanning is ik zo vuil. Is jemmers wel zo vuil. Dat zei het wel een keer wel. Maar die bemanning, op elk scootje moet er net menen dat elk scootje heeft die bemanning die ben super. Dan kan je mij net vertellen dat er net een bemanning
van het koetje wat net Dat super is. heißt, het is ervaring. Ja, het is Dat gewoon is een stukje ervaring. Hij Dus geeft door gewoon jou is zitten. diezelfde tijd nog. Nou, als ik het die krijg van de commissie, dan zou ik dat wel heel mooi vinden. Maar hij oké. gaat zitten en dan? Nou, hij overshot het. En nou, wij vorig jaar hebben het amateurschild, ik met het schip. Nou, het is gewoon een geweldig mooi schip. Nee, maar wacht even. Toen heeft een man 35 jaar erop dat hij douwen heeft. Want dan zei er een oor niet erop. Ja. Vers bloed. Jawel, dat zou wel. Maar zo, ik zie ook maar een peer in mijn wiebe. Nou, wiebe die zit er maar 3 bij mij aan boord. Nou, Maar dat is wel een verschil. Ja, tuurlijk. Dat is een voor verschil. Mij, ik hier die man volle jaren vrij moeten. Zij is dat. En dan wil ik weten, we hebben het heb huldigen. Lemmer, Jereveen, Greens. Dat weet ik nog net. Oké, maar Lemmer en Jereveen ja. in elk Eerste geval. keer. Inderdaad, ik al. Zoals het nou ligt, is het Tonjetion in het Veen en Vretion in Lemmer. Zij is dat. Horen we. En dan steeds we niks meer klaar. Het Heerenveen heeft de generale repetitie. En Lemmer En is de echt Lemmer is dus feest. 4. Ik lees het waarbericht voor. Het wordt moerrestig waar, maar een temperatuur van zo'n 20 tot 21 graden. De zinnen lieten uit een trogchen. De wind komt uit het noordwesten en is zwak ontmatig kreftrijden. En bij dat waar weer we de moon ik weer. Op de Lemmer. Dai 2. Ontmoon. Doeg. Gewoon weg.